Welkom bij het programma Gewest Friesland, waarin we nou op de toon zitten, dus zien wat voor reportages er oer Frieske zaken al hier uitgestuurd waren in het programma Van Gewest tot Gewest. Dat programma is zo'n 1964 op de nationale televisie, kwam tot 2003, 2004. En we laten die reportages zo vol mogelijk zien van zover dat in uw vermogen leidt. We zullen het joort even oer het grootste probleem wat er doe ik weer blijkbaar in die tijd. Want wat is nou het grootste probleem hier in Friesland? Dat is krimp. Krimp, ja. En dat weer dus in 1960. Ik zei in die tijd, toen we stonden bij de radio, bij de Rono. Ja, in precies hetzelfde, hè? Ja. Squallen gingen voort, sjerken gingen voort, kroegen gingen voort, alles ging voort. Ja. En toch is er weer een opleving komen. Had ik een idee waar dat van wij komt? Nee. In die tijd denk ik toch de boerenbedrijven, de arbeiders die er net mee winnen. Mensen die naar Drachten, naar Philips gingen. Maar later binnen er andere redenen was. Ja, misschien dat mensen graag op het platteland zijn, niet dat er toch weer wat meer mensen komen. Ja, kwam ik wat ruimte voor streekplannen komen en voorzien in zondagen. Maar doe we het een hele zware tijd. En je short naar de volgende reportage in 1960 oer de ontvolking van het Friese platteland. Een eenzaam kerkje in het wijde Friese land. Een eenzame boerderij waar mensen wonen die hun buren verder weg moeten zoeken dan naast de deur. De geschiedenis van het Friese land begon aldus. Eerst werd het land beboerd. Dan kwam er het kerkje met daarbij de woningen van de dagloners en enkele winkels. Door mechanisatie en industrialisatie ging de dagloner naar de fabriek en ontvolkte de dorpen, zodat de naam en dikwijls alleen nog maar geografische aanduiding is. Zo vinden wij ze veel op het Friese platteland. Een enkel huis, een kerk, dikwijls vervallen. Een rij huizen waar mensen wonen die ondanks het vertrek van vele dorpsgenoten gebleven zijn op het plekje waar zij geboren zijn. Het wegtrekken gaat door. Werk is er op het platteland niet voldoende. De industrieën lokken. Huis na huis, tot het laatste café toe, staart met blinde ogen de verlatenheid in. Naast de bouwvallige zadeldakstoren staat nog een school waar kinderen les krijgen. Maar ook deze school kan spoedig leeg zijn als de concentratie van scholen voortgaat. De ontvolking van het platteland baart de gemeentebesturen en het provinciaal bestuur van Friesland grote zorgen. Gedeputeerde Staten gaf aan de provinciale planologische dienst opdracht een studie te maken van de ontvolking van het platteland, waarbij dan geen onleefbaarheid zal ontstaan. Ingenieur Piersma is adjunct-directeur van de provinciale planologische dienst in Friesland. De PPD zegt het volgende. De bevolking van het platteland zal toch in grote getalen wel blijven. Wij spreken wel van ontvolking, maar de landbouw en de veeteelt is van groot belang op het platteland. Er wonen 280.000 mensen in plaatsen met minder dan 5.000 inwoners. En dit aantal wordt wel geringer, maar zal toch niet in sterke mate meer dalen. Dit betekent dus dat wij moeten proberen de bevolking te hergroeperen in plaatsen die getoond hebben dat ze wel willen groeien. En wat vindt de bevolking daar nu van? De bevolking, die ziet het eigenlijk met ledenogen aan. Tenminste, die bevolking die er direct door wordt getroffen. Want men ziet het eigen dorp, ziet men eigenlijk vervallen. Vroeger was er een kapper en een slager en die zijn er nu niet meer. En de mensen zelf worden ouder. Het spreekt vanzelf dat zij deze gang van zaken niet toejuichen. Bestaat hier ook een groot forensisme in deze provincie? Het forensisme heeft in deze provincie geen grote vormen nog aangenomen, wat niet eens kan komen. Wij kunnen spreken van forensisme ten opzichte van Hardergerijp en enkele andere plaatsen in de gemeente Tietjerkstradeel. Rondom Sneek heeft men een beetje forensisme, maar het forensisme is toch ook weer een aangelegenheid waarbij men toch
wel over redelijk goede verbindingen moet kunnen beschikken naar plaatsen waar de werkgelegenheid zich bevindt. Dus we kunnen rustig zeggen dat niet ieder dorp in aanmerking komt om forensendorp te worden. Hoe is het rapport door het provinciaal bestuur en door de gemeentebestuur ontvangen hier? Het rapport is voorgelegd aan de Provinciale Staten van Friesland. Die hebben hun waardering daarover uitgesproken. Het is ook toegezonden aan de gemeentebesturen. Omdat het rapport geen bindende kracht heeft naar wie dan ook toe, was het ook niet zozeer nodig om een oordeel van de gemeentebesturen te vragen. Wel moet ik hierbij opmerken dat het in samenwerking met de gemeentebesturen is tot stand gekomen. Hoe de bevolking van het platteland de voorstellen heeft ontvangen, vertelt burgemeester A. Oosterhof van Wonseradeel. Ze hebben zeer positief gereageerd. Eigenlijk kan ik zeggen dat wij voordat dit rapport verschenen is, al bezig waren met onze dorpen voor te bereiden op een samengaan en samenwerken op die terreinen waar niet ieder dorp zelf iets kan presteren. Neem bijvoorbeeld het terrein van de school. Er zijn nu al, en dat waren er zo 10 jaar geleden al, verschillende dorpen die samen wel een school kunnen exploiteren, maar ieder dorp voor zich niet. Kunt u dat met voorbeelden illustreren? Ik kan u een sprekend voorbeeld misschien noemen. Het dorp Schettens had vroeger 2 scholen. Die 2 zijn samengevoegd. En die ene school die hebben ze zo gebouwd, de nieuwe, dat hij ligt in de richting ook van het dorpje Longerhouw. En dit dorpje kon al jaren zelf geen school er meer op nahouden. Men werkt dus zo op elkaar in dat je kunt zeggen, het zijn tweelingdorpen geworden. Maar hoe hebben die kleine dorpen nu gereageerd op de suggestie, nou ja, die dorpjes moeten maar verdwijnen? Laat ik u zeggen, heel nuchter. Want ze weten heel goed dat het veel afhangt van wat men zelf doet en wat men zelf wil als dorp en als dorpeling. Als ik u datzelfde dorpje Longerhouw nou even noem weer. Het is maar een van de kleinste van deze gemeente. Het heeft geen 150 inwoners. En daar zat men dus even met het probleem van die kerk. Die in verval raakte. Daar moest wat gebeuren. Maar dan zie je plotseling eigenlijk dat deze dorpsgemeenschap actief wordt. Dat men elkaar eigenlijk zit op te jutten. En dat de een voor de ander zegt, maar als jij er nou niks voor over hebt, ik wel. En dan brengt zo'n dorpsgemeenschapje, zo klein als het is, een kapitaal bij elkaar. Waardoor wij niet anders kunnen zeggen, als jullie dat doen, dan doen wij mee. Zo ga je dus zo'n gebouw, dat, laat ik zeggen, als gebouw voor de eredienst misschien gemist zou kunnen worden. Want dat zou je in een naburig dorp net zo goed samen kunnen doen. Ga je toch bewaren als centrum van deze kleine dorpsgemeenschap. En je probeert er iets van te maken dat meteen dus naar buiten spreekt. Het beeld van dit dorp staat zo van de Rijksweg afgezien centraal. En wanneer je dit gebouw en al die andere gebouwen, laat ik zeggen van die 27 dorpen, die torens hier niet meer zou zien, dan zou je het hele beeld van het Friese landschap geweld aandoen. Burgemeester, volgt u hier nou de suggesties van het dorpenplan om centrumdorpen te stichten of zelfstandige dorpen te stichten, of hebt u een andere weg bewandeld? Wij hebben om te beginnen de opzet van het dorpenplan serieus genomen. We hebben ons afgevraagd, in onze situatie kunnen wij letterlijk het dorpenplan als uitgangspunt nemen. Maar we hebben het praktischer geacht om naar de omstandigheden zoals wij die hier hebben te handelen. En we hebben gezegd, kijk, als je nu dorpen samenvoegt, bewust samenvoegt, verplicht samenvoegt, dan ga je misschien ergens weerstanden wekken. Maar wanneer je begint je in te stellen op een gegroeide situatie, dan gaat het allemaal veel makkelijker. En we hebben daarom even vastgelegd wat is hier gegroeid in de loop van de jaren. En we hebben dat in een overzichtje, wat wij dus noemen, laat ik zeggen, in antwoord op het interimrapport dorpenplan, hebben wij dat genoemd gezicht op de dorpen. Gezicht, dat is dus eigenlijk onze visie op deze dorpen. En we hebben gezegd, die 27, daar zijn er verschillende dorpen die werken al samen. En u hebt hier, zie ik, een samenvoeging tussen het Massen, Schettens en Longerhouw. Die 3 hebben wij dus, laat ik zeggen, bij elkaar gedacht, maar dat was in 1962. En dan zie je een merkwaardige ontwikkeling die dus dwars
door planning heen kan lopen. Want inmiddels is het dorp Witmarsum kerkelijk, op het gebied dus van de hervormde kerk, samengegaan met Pinjum en Zurich. Deze twee, die dus net aan de tegenovergestelde kant liggen van Witmarsum, hebben zich aangetrokken gevoeld tot Witmarsum en men is samen overgegaan tot het vormen van één kerkelijke gemeente. Het kan dus, zoals het hier is opgesteld op deze staat, maar het kan ook anders. En dat is juist het mooie van een dergelijk plan. Het is niet imperatief, maar het is niet meer eigenlijk dan een leidraad. En aan de hand van die leidraad kun je zeggen, er moet ook nog ruimte blijven voor spontane ontwikkelingen hier of voor toenadering tussen dorpen waar je het misschien vroeger niet van had vermoed. Net als in Longerhouw kon het ook in Exmora anders. Ook hier een eenzaam liggend dorp, een mooie dorpsstraat. In dat dorp woont een eenvoudige timmerman die energiek aan het werk ging en als beloning voor zijn streven opdracht kreeg de vervallen kerk te restaureren. De restauratie slaagde bijzonder, met als gevolg dat de dorpstimmerman veel opdrachten kreeg. Hij heeft nu in datzelfde ten dode gedoemde dorp een timmerbedrijf gespecialiseerd in restauratie dat werk verschaft aan 80 werknemers. Het gevolg was dat aan de andere zijde van Exmora nieuwe woningen kwamen waar nieuwe werkers kwamen te wonen. Hoe voelt nu iemand zich die van het dorp naar de stad is gegaan? Hoe is het nu als je nu van het platteland komt, altijd op een dorp hebt gewoond en je moet plotseling in Sneek gaan wonen? Is dat dan niet vreemd? Ja, het is zeker, ik vind het heel erg vreemd en ja, je moet je erg aanpassen. Mist u het platteland nu erg? Ja, ik mis het wel hoor. En wat vindt u nou het verschil dan tussen het leven op een dorp en in een stad? Nou, je gaat wat meer met elkaar om, denk maar. Je hebt niet veel, je kent elkaar niet, hè. En wat is u... Je praat met niemand en je moet je wel eerst wel erg erin komen. Ja, ik weet dus niet hoe ik het moet zeggen, maar je moet er erg aan wennen. Wat is nu de reden geweest om naar de stad te gaan? Nou, om de kinderen, voor het leren van de kinderen op school. En hoe vinden de kinderen het nu hier? Nou, de een vindt het prettig, de kleinste wel, maar de oudsten die wonen liever op het dorp. En uw man? Uw man, nee, die liever in de stad. Door de natte gronden van de gemeente Het Bult in Noordwest-Friesland ploegt de boer. Volgend voorjaar bloeien hier weer de bloembollen. Het Bult is een streek die vanuit Holland is gekoloniseerd. Op de landerijen verrezen de boerderijen. De dagloners kwamen te wonen in huisjes die een eentonige rij vormen langs lange dijken. Burgemeester van het Bult is Dr. Anders G. van Venen. Burgemeester, hoe heeft nu de gemeente Het Bult gereageerd op dat dorpenplan? Gunstig, althans voor zover het deze gemeente betreft. Deze gemeente heeft 4 betrekkelijk grote dorpen, die ook alle gehandhaafd werden volgens het plan. 2 grotere dorpen, waarvan 1 het centrumdorp is. En het probleem ligt bij ons dus vooral op de dijkbebouwing, waar een aantal huizen uit de vorige eeuw staan die een dusdanige structuur hebben dat ze in deze tijd beslist onbewoonbaar zijn. Wat is de oorsprong geweest van deze huisjes? Van oorsprong hebben wij natuurlijk een agrarische bevolking gehad. Hier waren grote boerderijen, 50 tot 80 bunder, die ongeveer 10 tot 15 arbeiders hadden. En deze arbeiders die werden gelokaliseerd langs de dijk. De verandering van het boerenbedrijf was mede van een invloed op de leegloop van de dorpen. Meneer Zwart, wat ziet u nu als oorzaak van het ontvolken van het platteland? Omdat de lonen lager liggen dan de verhouding even de fabrieken. En zodoende ook wij hier ook voor de mechanisatie ook zoveel personeel niet nodig hebben. Dat is ook mede de oorzaak. En dan het loon, dat ligt naar verhouding de prijzen van de landbouwproducten, kan niet meekomen naar de fabrieken. Dat is een van de
hoofdoorzaken. Is er nog niet een kleine oorzaak bij dat men liever wat moderner woont? Dat is ook wel omdat met de lonen van tegenwoordig, omdat er meer verdiend wordt, zal ook de woongelegenheid eist ook meer moderne huizen. Dat is ook wel meer. Hoeveel man had u vroeger in dienst op de boerderij als hier? Nou, 5. En nu doen we het met 2. En dan eigen personeel en nog bij de vrouw voor nood er wordt bij. En dan zo deze ene even. Zo zullen langzamerhand kleine kerkdorpen slechts een markering zijn van het landschap. Van de als kerndorpen aangewezen gemeenschappen mag men verwachten dat ze groeien. Ontvolking. Doe in 1967 blijkbaar een zwier probleem en dat hebben we nooit zo onder jongen. Want ja, dat gaan ons voorbij. Ik wie jong, door wie is nou jonger, een beetje ouder. Maar beetje ouder, ja. Beetje ouder, ja. Ja. Maar wij zeggen het net als een groot probleem. Nou, ik had het, ja, toch wel. Vooral toen ik bij de televisie kwam. Squallen, de squallen die hield ik liedse waren. Ik ga een programma maken in Nes, de liedste squallen van Nederland. Doe allereerst acties om de squallen maar in dorpen te houden. Dus ja, daar houden we dus wel met handen. Wat er nou wel is en wat er doe net wie is dat bijzondere squallen en die het meer squallen fuseren. Ja. En dat badden doe absoluut niet. Nee, ik ga letterlijk wel in Bantegieën, daar wie zo'n beetje de eerste dat ze together gingen. Daar heb ik een... Ja, woord. Oh, dat keer. De samenwerking. Ja, nou in Bantegieën, daar hebben we een programma ja. gemaakt. Ja. Van volle letter, ja, maar... Wat je in zo'n soort reportages wil, die in zo'n zeg dat we variëteren, maar beelden zijn letter van de omjouwing, hè? Ja. Prachtige beelden. Ja. Is dat zo mooi? Dat is, Nou ja, het is weer een filmprogramma. Ja. En we beginnen daar met filmers heen. Ja. In Hilversum weer een groot filmbedrijf in het centrum. En daar winnen alle cameramensen die in Nederland zijn kamers, die winnen best in het centrum begonnen. Dus dat winnen echt filmmensen. Mensen die het filmacademie gaan hier. En, dus de geest bij echte cameramensen op paard. En die zeggen nog maar heen. En ik hier dat echt. Ik vond mooie dingen zijn dit. Dat vult nu elkaar om. Als ik misschien zeg, dit is mooi, dat is mooi. Ja, en we reden er wat even trouw en we zeggen dus even. En dan voelen we altijd wel plakken dat we... Sherrycamers hebben wonen, larpen steken en dat is heel bekend. Ja. Goed. Ja. Nou, mooi beelden. Let je me zien in 1984. Maar ik ging naar het Woudagemaal op de Lemmer. En dat nog altijd in zijn herenfeest. Ja, doen we het nog in Wraters erfgoed, maar het is wel heel mooi. En dat liet Johan van der Zee dan in 1984 zien. Het komt niet vaak voor, maar en vorige week was hij in werking. Het Wouda stoomgemaal bij Lemmer. Dat was nodig omdat het overtollige water in Friesland niet op de Waddenzee gespuit kon worden. Dan moet er op het IJsselmeer geloosd worden en dat gebeurt in eerste instantie door het moderne Hooglandgemaal bij Stavoren. Maar als dat het niet kan verwerken, dan moeten de stoomketels in Lemmer op temperatuur gebracht worden. Een temperatuur van maar liefst 320 graden om een druk van 14 atmosfeer te bereiken. De stoom gaat via een ingewikkeld buizensysteem naar de eigenlijke stoommachine. De machine brengt een enorm vliegwiel aan het draaien. De beweging wordt overgenomen door raderen in grote trommels die ervoor zorgen dat het binnenwater naar het IJsselmeer geleid wordt.
dit seizoen zijn we nu voor de 4e keer in werking. En waarom draait het niet vaker eigenlijk? Het staat er toch? Nou, het draait alleen als het strikt noodzakelijk is. Dat is ook puur uit kostenoverweging. Is dit dan zo duur? In vergelijking met het Hooglandgemaal. In de eerste plaats werken hier 11 mensen als het in bedrijf is. En het Hooglandgemaal kan met 3 mensen toe. En het omspringen met de energie is hier op dit oude gemaal is wat minder zuinig eigenlijk. Hoe is het rendement van... Nou, het rendement, dat is eigenlijk niet zo leuk om dat te vertellen. Want een moderne installatie die kan plus minus 40% rendement halen. En wij zitten ongeveer tussen de 15 en de 20%. Het is erg mooi. Het is ook mooi om mee te werken. En het is ook jammer dat het zo weinig draait, relatief. Ik zou wel vaker willen draaien. Wij zouden wel vaker willen draaien, ja. Maar als het nou zo vaak stilstaat, hè, wordt het dan niet slechter? Dan moet je ervoor zorgen dat het niet slechter wordt. Er wordt veel onderhoud gepleegd, elke zomer. In de winter kun je geen grote reparaties verrichten, omdat het eigenlijk steeds klaar moet staan. Dus de grote reparaties die worden 's zomers verricht, als er geen kans is dat het gemaal in bedrijf moet. En 's winters, na een draaiperiode, doen we alleen de noodzakelijke reparaties. En veel smeren geloof ik, hè? En veel smeren. Tijdens het bedrijf wordt door een man die hier wacht op in de machinekamer, wordt de machines regelmatig gesmeerd met de hand. Gedeeltelijk. En gedeeltelijk worden de machines ook onder druk gesmeerd. Er staan 4 van die prachtige stoommachines in Lemmer, al vanaf de start van dit gemaal in 1920. De stoomkracht van het Woudagemaal bij Lemmer zorgt ervoor dat er iedere minuut 4000 kubieke meter water in het IJsselmeer terechtkomt. En dat zijn nog altijd 4 miljoen liters flessen vol. Ontzag hier het Woudagemaal imposant, hè? Ja, en een van de aardige dingen, ik ben hier dus in het gemaal. En de eerste stoker hier in dit gemaal, die is in 1916 benoemd als de eerste hoofdmachinist in Lemmer. In het Woudagemaal. Ja, dus die wist precies hoe het wat. Ja. En wij hadden hier nog een portret van die man, meneer Bos. Dus, Ja. En is dat typisch Friesland? Een historisch iets sabbewarje, want het kost het... Nou, neemt mij een heel miljoen als het elke keer opstaat. Dat kost een vermogen. Ja. Ja, ik weet dat het typisch Fries is, maar dit is natuurlijk zo'n uniek ding. Ik heb er volgende een beter gemaal del zetten. Nee, dat is wel, maar dit ziet er zo prachtig uit. Dus dat is wel hetzelfde mooie ding, maar je ook een beetje bewaard. Mooi. Zullen we nog volle meer van dat wij teruggaan bij de afleveringen van Gewest Friesland. Dat is er dus na je weekend tonsje op en neer.